De hege brandstofprijzen spelen ook bij de autorieskwalm. Instructeur Jelmer Mulender over de bizarre stijging van de aanroende dagen. We worden er net vrolijk van natuurlijk. De brandstof dat is een groot deel van onze kostprijs. En we zien elke dag de prijzen omheen gaan. En we staan nog wel eens bij de pomp natuurlijk. Om een dag dan moeten we weer even tanken. En we zien meter alleen maar omheen gaan. Van lesnemers zal het in de totale kosten wel wat verschillen gaan. Maar Mulender verwacht het geen enorme prijsstijgingen per les. Ja, misschien met 2-3 euro de prijs wel omheen met het wan. Maar dat gaat natuurlijk net heel gek. En uiteindelijk aan het eind van de rit zal dat natuurlijk misschien heel goed 100 euro duurder wezen voor een leerling. Maar rijbewijs is denk ik wel een noodzakelijk iets. En dan zou ik zelf als ouder ook net heel moeilijk doen. Want rijbewijs moet er toch komen. Voor de autorietskwallenhouders is het de laatste maand heel tijd al manoeuvreren in West. De coronapandemie liep het nou wat op zijn paard waarom. En nu hebben ze dit. Het viel wel een beetje van de regen in de drup. Eerst was het ene probleem, nu het andere probleem weer. De wachttijden bij het CBR, dat is nog steeds net op een mooi niveau, zeg maar. Want zoals nou een examen reserveren, dat komt al gauw in juli. Ja, en dat is natuurlijk ook net een leuke bijkomstigheid. Nou met de brandstofprijzen, maar wat ik zei, het werk is hartstikke leuk. En we krijgen prut energie van de leerlingen en daar doen we het ook van natuurlijk. En een oplossing voor die hege brandstofprijzen en de toekomst, daar had Mulender ook al tocht. Ik denk dat de overheid ook wat moet doen met betrekking tot het B-rijbewijs, die automaatcode die mij wat mij betreft wel aan. Ja, en dan kun je misschien ook aan elektrische auto's denken, want dat ben natuurlijk al die automaat. En dat had denk ik toch de toekomst. Ja, en dan dat zou voor u ook weer een opening wezen en wij staan er zeker met z'n allen wel voor riepen.